Het podium dat krijgen we hier aan deze kant. Natuurlijk is dit gewoon een gamezaal. Maar er komt een houten vlier in, de luchten gaan uit en er komen trussen in de loft hangen. En daar komen al die luchten en nu herkent deze hele ruimte net weer. Het is hier nou nog leeg. Maar in Kwatten zit het hier weer vol met tieners. Club Play komt na 9 uur weer om in de nieuwe warf. En dat betekent dat er in Walterswald weer een plak is om te feesten. We kregen vanuit de Mierskip best wel berichten dat er voor de jeugd eigenlijk helemaal niks te beleven is. Dus we gaan zijn van, daar mogen we weer wat aan doen. De jeugd kan ergens beginnen, het is duw op het moment, er is eigenlijk helemaal niks te doen voor de leeftijdscategorie waar we het in gaan. En vanaf 13 hier proberen we hier gewoon weer een leuk feestdeel te zetten. Binnen het bestuur in de reactie natuurlijk gelijk heel lovend, want het had altijd een groot succes geweest. Dus wij zijn van dit maar om je en we moeten vergeten, dit moet er ook in. En het concept blijft hetzelfde. Een feest voor tieners met leuke artiesten. Uiteindelijk willen we de Jassenbingo weer omhouden. We willen weer een leuke artiestendeel zetten. We hadden DJ Paul Elstak hebben we hier ook in Walterswald gewoon. Dus daar willen we natuurlijk naar dat werkje. De club slaat nog een Ierlien dit warren totdat de animo voor de feesten verdween. Maar Wielstra denkt dat de animo er nou juist wel weer is. In principe krijgen we nu weer een nieuwe generatie en die zit weer vol vuur. En dat moeten we eruit halen. En dat doen we hier. En vanaf 8 uur ben je welkom en we gaan mooi tot 12 uur terug. Dus het is voor de ouders ook een vertrouwde omjouwing dat we goed op de been letten. En een feestje, dat komt er wel.